We zijn vandaag bij een selectie van de jeugdkliniek bij SV Oostburg. Ik ben heel benieuwd wat ze hier allemaal gaan doen. Ik ben Lin, ik ben 6 jaar en ik kom hier voetballen. Wat kom je hier precies doen bij de voetbal? Ik kom hier even staan, maar ik weet niet wat ik hier kom doen. Vind je het leuk om hier te voetballen? Ja. Nou, goedemorgen. Ik ben Remco Hulté. Ik ben bestuurslid bij SV Oostburg en ik ben verantwoordelijk voor de jeugd. Hoe gaat het tot en met nu toe? Het gaat eigenlijk heel goed. We hebben heel mooi weer. Vorige week was het afgelast door de sneeuw en eigenlijk het slechte weer, de kou. Maar nu is het perfect. Kunt u wat vertellen wat er tot nu toe gebeurt? Vanmorgen zijn we eigenlijk zijn de pupillen aan het trainen. Die worden getraind door de eerste selectie. Dus we hebben zo'n 10-tal trainers momenteel rondlopen die normaal gezien spelen voor Oostburg 1. Wie komen er vanochtend en wie komen er vanmiddag? Vanmorgen zijn de pupillen aan het trainen. Er zijn ongeveer 45 pupillen die zich hebben aangemeld. En dat is een opkomst van ongeveer 90%, dus dat is heel leuk om te zien. Vanmiddag komen de junioren en onze junioren hebben we een samenwerking mee met IJsendijken. Dus vanmiddag hebben we ongeveer 60 leden van Oostburg en IJsendijken die hier komen trainen. Ja, Michel Leeuwenhout, hoofdtrainer van Oostburg dit seizoen. En we doen hier ook regelmatig jeugdstages houden. Ja, dat is eigenlijk een beetje wat we... En vandaag zijn we met jeugd bezig met de selectiespelers om de jeugd iets extra's te geven. Hoe werken die goaltjes en kunt u hier wat meer over vertellen? Ja, die Smart Goals, dat is een initiatief vanuit de universiteit in Eindhoven, een aantal jaar geleden, 8 jaar geleden. Er was een project van enkele studenten. Dat is eigenlijk zo ver gegaan dat het de wereld door rond gegaan is en door VDL-groep is opgepikt. En ja, daar wordt mee gewerkt bij profclubs, bij amateurclubs die dat zich kunnen veroorloven. En wat kan je precies mee doen met die Smart Goals? Alles. Van de kleinste jeugd op techniek trainen, reactie, fysieke testjes. Ja, je hebt honderden en mogelijkheden of duizenden en mogelijkheden om eigenlijk met dit te werken. Belangrijk is dat de kinderen creatief en op een leuke manier plezier beleven. En dat is met name in het jeugdvoetbal aan de orde. Daarnaast kan je natuurlijk bij de oudere jeugd kan je daar ook nog meer tactische vormpjes in insteken. Maar met name de allerkleinste is het vooral plezier beleven, het oriënteren, het reageren vooral op kleurencombinaties.
Nou, hier zijn ze nog wel even bezig. Ik vond het in ieder geval heel leuk om te zien wat ze allemaal gedaan hebben en ik hoop dat ze er ook wel wat van geleerd hebben. Tot ziens!